Een grote verrassing was het voor de Leunse kok Luc Kusters toen de nieuwe Michelin-gids werd gepresenteerd. Zijn restaurant Bolenius op de Amsterdamse Zuidas kreeg namelijk 1 ster toebedeeld. Zelf was Luc alleen niet aanwezig tijdens de uitreiking. Nee, maandagmiddag hier midden op de Zuidas in Amsterdam. Ja, dan hebben wij gelukkig ook deze maandag een drukke lunch en moest er gewoon gewerkt worden. We zijn hier al 6 jaar hard bezig met een concept met de Nederlandse keuken als handleiding. En dat nu met een ster gewaardeerd wordt is eigenlijk ook wel uniek. Want het is ook de eerste keer dat een keuken met een Nederlandse handleiding met een ster gewaardeerd wordt. En dat maakt het des te mooier. Zo'n Michelinster wordt heel vrolijk ontvangen door iedereen. En iedereen moet wel opeens wat harder werken. Het is wat drukker. Maar ja, er is ook geen gezeur meer. Iedereen lacht, iedereen komt opeens eerder binnen. De koks zijn nog een half uur eerder binnen, omdat het maakt het allemaal heel erg leuk. Zeker. De criteria voor de eerste ster zijn vooral kwaliteit en smaak. In zijn carrière naar dit moment toe heeft hij al vaak met deze ingrediënten gewerkt. Hoe die verlopen is, vaak anders dan de planning. Maar goed, uiteindelijk heb ik niks te klagen gehad. Ik heb er hard voor gewerkt. Dus het nadeel, het is een hele leuke wereld. Het straalt altijd wel wat luxe uit naar de buitenkant. En het lekkere eten is natuurlijk fantastisch. Maar aan de achterkant wordt er gewoon heel hard gewerkt. En dat heb ik ook gewoon gedaan de afgelopen 20, 25 jaar. In van allerlei keukens, veel ook in het zuiden. In Limburg eerst veel keukens gehad. Twan Hermsen, Da Vinci, bij René Brine natuurlijk, Aubergine. Van allerlei mooie restaurants mogen werken. Daarna naar Amsterdam, hier La Rive in het Amstelhotel. 8 jaar met Kranenborg gewerkt. En uiteindelijk wil je gewoon voor jezelf beginnen. En dat hebben we hier gedaan. En ondanks het harde werk en de vele intensieve uren heeft Luc toch nog af en toe tijd om terug naar Limburg te komen. Ja, zeker. Mijn zus, mijn ouders wonen in Leunen. Een paar hele goede vrienden van me in Venray. Ook allebei een restaurant, Roel Linssen, BRL en Matthijs Jacobs. De Bijenkurf zit ik ook tweede kerstdag lekker te eten. Dus daar ga ik ook graag heen, zeker. Met het behalen van deze Michelinster is de koek van Luc echter nog niet op. Er zijn meerdere ambities, ook buiten de deuren ontwikkeling. Ik ga me binnenkort bemoeien met een nieuw te vestigen hotel hier in Amsterdam. Dus dat zijn hele mooie dingen. En ja, hier binnen Bolenius, je wilt altijd weer meer. Dus we gaan gewoon straks sleutelen aan een tweede.